Yes, ik sta hier met, want ik ken je nog niet. Naila Rain, DJ Naila Rain. Hi. Hi, hoe kom je hier? Wat doe je hier? Ik weet niet. Nee, is gewoon liefde supporten en Wat vind je van het sfeer? Ik kom net, dus ik moet nog even proeven. Ik ben echt net hier. Ja, maar als je ergens komt soms, dan voel je gelijk die vibe, toch? Dit is nog geen 5. Er is nog geen vibe. Nee, dit is geen Jij moet zo draaien, ga draaien dan. Nee, ik heb een paar vragen voor jou over relatie. Eerste vraag is, vind jij dat dames gewoon op een jongen kan afstappen? Sowieso, get your shot. Hallo. Hey, als jij iemand ziet waarvan je denkt, you gonna be mine, shoot your shot. Sowieso. Doe jij dat? Ja, ik heb het wel gedaan. Nu niet, maar heb je dat wel eens gedaan? Ja, ik heb het wel gedaan, ja. Ja, en toen? Wat heb je gezegd? Oh, zo, dat is echt lang geleden. Dat weet ik echt niet meer. Maar gewoon complimenten geven, aankijken, dat soort dingen. Oké, en toen, wat zei die jongen? Ja, is voor mij te lang geleden. Jij wilt gewoon niks erover kwijt. Nee, ik weet het gewoon echt oprecht. Is 5 jaar geleden, ik weet dat echt niet meer. Maar meisjes kunnen dat gewoon doen dus? Ja, ik vind wel, als jij gewoon je vrouwtje kan staan, dat jij makkelijk wel op een man kan af kan stappen en kan zeggen, hé, je ziet er leuk uit en kijken wat er daar afrolt. Mannen hoeven niet altijd de eerste stap te zetten. Dus als het moet, zou je het gewoon nog een keer doen? Als het moet wel, ja. Oké. Volgende vraag. Je zit in een relatie en jouw vriend of man ontvangt berichten van andere dames. Intieme berichten. Vind jij dat hij jou dat moet vertellen? Ja, eigenlijk wel. Waarom? Het moment dat jij intieme berichten krijgt, kan je hem op zich zeggen, hé, wist jij dat? Maar het is niet dat je... Ik vind, hoe uitgebreider, hoe beter. Want dan weet ik ook hoe het gesprek loopt. En hoe jij terug zou kunnen reageren, überhaupt. Maar ik heb wel daar open eerlijkheid over nodig, vind ik. Ik vind wel dat je eerlijk mag gaan zeggen van, hé, die en die stuurt mij een berichtje over. Maakt het voor jou uit wat voor berichten? Je wil gewoon alles weten. Nee, je hoeft me niet alles te zeggen. Kijk, jij hebt ook gewoon je vrouwelijke kennis en vriendinnen. Weet je, gesprek tussen jullie, dat zijn ze jullie. Maar op het moment dat jij ziet van, hé, deze vrouw zoekt iets van mij, kan je me wel inlichten van, hé, zo bijvoorbeeld niet dat ik eens een keer wat zie of je gaat stiekem doen of zo, vind ik. Iemand waar hij vroeger mee bezig was, flirten of flowen, wat dan ook, stuurt hem een snap. Hé, jouw outfit ziet er goed uit. Of je ziet er mooi uit in die outfit. Moet hij jou dat vertellen? Of moet hij oppassen? Nee, dat is gewoon een compliment. Ik krijg ook wel eens complimenten. Ik moet niet zeggen, die stuurt mij een hele leuke foto. Of dat hoeft niet. Dat gaat een beetje te ver. Maar als je ziet van, dit zijn gewoon bepaalde dit zijn gewoon bepaalde berichten waarvan je weet, daar moet wel over gecommuniceerd worden. Dan moet je dat wel gewoon kunnen zeggen en durven te zeggen en zeggen. Oké, is goed. Je hebt je huis. Jouw vriend komt bij jou wonen. Wie moet betalen de kosten? Samen, want we wonen samen. Hij komt bij jou wonen? We wonen samen. Jij komt leven, je komt douchen, je komt eten. Je komt je rustplek zoeken. 50-50, punt. Oké, en jij gaat bij hem wonen? Eens gelijk, hetzelfde. Ook samen. Want uiteindelijk kom ik in jouw terug doen, dus ik ga jou ook moeten betalen voor wat ik kom doen in jouw huis. 50-50, 60-40, 80-20? Nee, 50-50. Want dan anders krijg je dat gezeik van, ja, maar ik betaal meer en nee, 50-50. Dan kan niemand klagen van ik betaal meer of minder. Ja, maar misschien iemand betaalt de vaste lasten, de andere als jullie gaan uiteten, diegene betaalt dat. Dat kan vakantie. Dat kan ook, maar zullen die excursies even hoog zijn als de vaste lasten? Dan gaat alles op de komma letten. Nee, dat niet. Nee, je hoeft niet echt op komma, maar ik bedoel van, het moet niet zo zijn dat bijvoorbeeld de huishoudelijke kosten 1500 zijn, die betaal ik. En jij betaalt maar 800 euro aan leuke dingen. Het moet wel gecompenseerd blijven, vind ik. Oké, nee, is goed. Dat was het. Ja, dankjewel hè. Yes, ik sta hier met Carly, Six Pop Productions. Ja, lekker man. Wat doe je? Ik ben hier gewoon genieten met mijn crew. Hoe kom je hier terecht van dit? Ja, Afro Nation zijn mijn collega's. Ik werk samen met hun. Zo weet ik van dit, man. Zijn moeilijke mensen? Nee, vervelend? Nee. Niet vervelend, man. Niet vervelend. Nee, maar ik heb een paar vragen voor jou vandaag. Over relatie. Kijken hoe jij daarvoor in staat. Ja? Eerste vraag is, vind jij dat dames gewoon op boys kunnen afstappen? Waarom niet? Zou kunnen, toch? Kan gewoon. Inderdaad, waarom niet? Het gebeurt niet vaak, daarom. Ik weet niet, hun vinden meer dat de man op de vrouw moet afstappen. Net zoals dat de man moet betalen bij de eerste date. Zo zit dat, zeg maar. Heb je wel eens meegemaakt dat een dame of een chimmeid op jou is afgestapt?
Maar niet echt, maar niet in de zin direct van, je weet toch, maar een beetje met een omweg, zeg maar, gewoon. Wat voor omweg? Zeg maar gewoon in de omweg, in de zin van, Via. ja, ze willen dit, maar ze komen van, nee, wat is je afkomst? Weet je? Oh ja. Met een omweg, zeg maar. Ja, oké. Tweede vraag is, jij zit in een relatie en jouw teammate ontvangt berichten van boys. Intieme berichten. Vind jij dat zij jou dat moet vertellen? Moeilijk man. Ze moet die niet eens krijgen man. Ze krijgen, ze kan er niks aan doen. Faya man. Ja, je moet sowieso gelijk communiceren daarmee. Want als ze niet communiceert, dan weet je ook gelijk, weet je toch? Dus Einde relatie voor jou als ze dat ontvangt. niet dat gelijk, maar ik vind wel dat ze wel moet communiceren met de man. Wat als ze gewoon mee gaat doen met dat gesprek? Dan is wel faya. Gewoon antwoorden en zo. Dan is wel faya. Dan stuur ik de gebroeders Wolf op hun. Zeg je? Dan stuur ik de gebroeders Wolf op hun. Maar zou je relatie gewoon beëindigen? Ja man, moeilijk. Kijk, ik ben sowieso iemand met sterk communicatie. Communicatie is belangrijk, weet je. Dus ik ben wel iemand van dat, weet je. Je zit dus in een relatie en jij gaat bij de teammate wonen. Wie moet de kosten betalen? Vaste lasten. Ja, gewoon delen. Delen. 50-50. Delen, ja. En als zij bij jou komt wonen? Ja, kijk. Op een gegeven moment, kijk, jij bent zelf aan het betalen al, dus jij bent gewoon stabiel. Maar kijk, als jij weer in die relatie zit, dan wordt het wel een delen situatie, weet je. Dus dat zeg maar. Dus als die teammate bij jou komt, jij zou gewoon zeggen, schatje, ja. Ja, kijk, in principe uiteindelijk wel, maar in het begin, je weet toch, dan ben je, kijk, ik ben sowieso iemand van, ik deel moeilijk. Ik ben iemand van, ik betaal zelf alles, zeg maar. Weet je, dus ik zorg dat die persoon alles goed heeft, voordat ik zelf kan zeggen van, hé, snap je? Dat is goed man, dat was het man. Ga genieten. Ja? Hi mensen, ik sta hier met MC Me en zo'n onderbouwer. Hoe heet jij? Dramos. Oké, luister, de eerste vraag hè. Vinden jullie dat dames anno 2022 op mannen mogen afstappen? Tuurlijk, emancipatie. Moet wel. Waarom niet? Gebeurt dat ook bij jullie? Jullie zijn best wel knappe jongens, mag ik dat zeggen? Degene die op mij afstapt mag dat bepalen. Dat als allereerst. En ja, en ze mogen gewoon op me afstappen hoor. Ja? En ze doen dat nu tegenwoordig sowieso. Als het op Instagram of via iemands nummer of zo. Connecten ze ons altijd wel van hey, wil je op date en zulke dingen. Gebeurt dat ook bij jou? Mijn wifi is op mij afgestapt, man. Ja, toch? Beste antwoord broer. Boys, tweede vraag hè. Jullie vrouwtjes die krijgen intieme berichten. Vinden jullie dat zij het moet vertellen aan jullie? Ja, moeilijke man. Moeilijke. Of ik vind dat ze het moet zeggen, nee hoeft niet. Kijk, ligt er maar net aan hoe ze ermee omgaat. Ik bedoel, kijk, één ding is zeker. Ik vind het wel fijn als mijn wifi aandacht krijgt, want dan weet ik dat ik niet de enige ben die haar net zo lekker vindt als ik. Dus let's make that for sure. Ja, Maar als ze niet reageert, dan is er niks aan de hand. I really don't care man. Ik ben, toch? Oké, luister hè. Deze is speciaal voor jou. Stel je voor dat het Rudy Lima is die bericht heeft gestuurd. Als het Rudy is. Rudy heeft volle go man. Ik weet hij wil mijn wifi's. Ik weet het. Ik weet hoe Rudy is man. Nee, maar ik weet gewoon uit diep van binnen. Rudy ain't gonna do that. Wel om mij te pesten, want wij zijn elkaar zat. Dus ik zou het wel bij hem doen. Hallo. Ken je mij? Jazeker. Oké, derde vraag. Ik neem aan dat jullie samen wonen. Vinden jullie dat de kosten verdeeld moeten worden? Of is het ik ben man, ik betaal? Welke kosten? Huur, water, internet. Ik heb nog... Jij betaalt niet volgens mij. Ik betaal niks. Ik heb nog nooit huur betaald. Er staat niet eens een huis op mijn naam. Ken je die? Dus omdat het niet op jouw naam staat, dan betaal jij niet. Ik moet sowieso betalen man. Huh? Ik moet Maar wat vind je? Het is geen regel, het is geen vaste regel. Het is maar net wat je samen als koppel een afspraak maakt. Als je zegt de ene betaalt of de ander betaalt of samen. Hey, wat werkt voor jullie? Dat is het allerbelangrijkste.
Stel je voor dat zij veel meer verdient dan jou. Hey, gang gang. Ik zeg het aan, man. Maakt allemaal niet uit, man. Ja, iedereen... Nee, maar wie betaalt dan? Wie betaalt dan? Op het moment dat zij veel meer verdient. Nog steeds dezelfde afspraak. Wat werkt voor ons twee? Dus jij pakt een kop per maand, zij pakt 2 kop per maand. Ja, maakt niet uit. Dan heb je nog steeds een afspraak dat je het samen doet. Ik bedoel, er zijn kinderen. Er zijn andere dingen die... Je moet ook nog sparen. Je moet zulke dingen ook nog doen. Er zijn ook allemaal kosten die je samen deelt. Je wil uit eten. Het is niet alleen de huur. Het is alles wat erbij komt. Heb jij nog wat te onderbouwen? Kort gezegd, communication is key. Daar gaat het om. Gang. Dat is hem. Hij heeft veel gezegd, maar hij heeft het Is wel die onderbouwing, is wel die toch. onderbouwing. Klaar. Hey, thanks. Ik sta hier met DJ Jatime, Fakka. Rustig met jou. Ook met mij ook. Luister, ik heb 3 vragen voor jou, hè. Je hoeft ze niet allemaal te beantwoorden, maar het zou fijn zijn. Oké, de eerste vraag, hè. Vind jij dat dames anno 2022 vaker op dames moeten, op mannen moeten afstappen? Ik vind van wel, ja. Gebeurt dat ook wel eens bij jou? Jawel. Ja, toch wel? Ja. Omdat je DJ bent zeker? Eigenlijk wel, dat hoor ik vaker, maar ik denk het wel, ja. Voordat je bekend werd als DJ, gebeurde dat? Minder. Minder, hè? Waarom denk je dat dames daar moeite mee hebben? Ik weet niet, omdat ze zeggen, ja, wij zijn mannen, wij moeten meer moeite doen, zeg maar. Weet je, dus... Maar tegelijkertijd zeggen ze ook van we willen gelijk behandeld worden. Ja, dat wel. Maar ja, is hun zaak, weet je, dus... Maar bij jou gebeurt het gelukkig. Ja, dat wel. Af en toe, maar ja, je moet wel moeite doen, snap je? Ja, je moet wel moeite doen. Je moet ze laten zien dat je DJ bent. Ja, toch. Sowieso. Oké, luister, de tweede vraag. Ja? Je wifey krijgt een intieme bericht van een guy, een random guy. Vind je dat zij het moet vertellen? Ik vind van wel. Waarom? Want ja, we hebben een relatie, toch niet? Ja, maar wat heb je dan aan die info? Dan weet ik, dan ben ik op de hoogte, snap je? Het is een random guy, hè? Die guy stuurt gewoon een dickpic, random. Tuurlijk moet ze mij laten zien, toch? Ze moet je laten zien. Nee, ze moeten me niet laten zien, maar ze moeten me wel zeggen van... Hij mag dit gestuurd, dit en dat. Dan moeten ze gelijk verwijderen. Ik zeg verwijder gelijk, snap je? En wat als ze niet laat zien, maar ze reageert ook niet? Ja, als ze niet erop reageert, ook goed. Maar ze laat je niet zien. Ook goed. Maar ik ga het ook nooit weten. Hoe ga ik het weten? Wat als ze erop ingaat? Dan moet ik even gaan spreken. Nee, dan gaan we even een goede woordenwisseling houden, snap je? Wat als het een mattie van je is? Nou, dan moet ik naar die mattie toe gaan, toch? Ga ik gelijk naar hem toe, toch? Ja? Ik hoorde net, een dame zei tegen mij, haar vriendinnen mogen haar mattie niet op Snap hebben. Wat vind je daarvan? Ja, is wel logisch. Ja, vind je? Ja, natuurlijk. Ja. Als ze dat niet wil, is haar ding toch? Snap je? Ja, weet je wel? Ja, iedereen heeft een eigen ding, dat wel. Daarom, iedereen heeft zijn eigen ding, snap je? Ja, voor mij zou het niet erg zijn, want ja, zolang hun haar niet fixen. Kijk, ik heb ook een mattie. En ja, ik heb ook zijn meid, weet toch, in mijn ding, maar ik doe er niks mee, want ik heb respect, snap je? Oké, maar derde vraag voor jou, hè. Je woont samen met je wifey. Vind je dat jullie de kosten moeten verdelen? Ja, tuurlijk, waarom niet? Tuurlijk. 50-50? Ja, tuurlijk. Dus jij betaalt niet alles? Nee. Jij bent de man in huis? Ja, ik ben sowieso de man in huis. Je bent de man, snap je? Anders... Maar je betaalt niet alles? Nee, tuurlijk niet. 50-50? Ja, 50-50, 100. Dus de huur is 700, 350, 350? 100%. Ja? Tuurlijk. Maar ze woont bij jou? Ja. Nou, en dan? Betaal je... Kijk, luister, in het begin sowieso betaal je alles, maar als je op een duur lang gaat wonen, ja, dan moet je wel samen gaan. Wat is begin? Eerste maand? Eerste 3 maanden? Ja, ik zou zeggen misschien eerste jaar gewoon, weet je, dat is voor mij. Eerste jaar betaal je gewoon alles? Ja, dan betaal ik alles. En daarna ga je even... Baby, luister eens. Hallo. Ja, tuurlijk, als ik zie, ja toch, financieel, weet je, toch, we moeten elkaar steunen, snap je? Ik kan niet alles gaan betalen en, ja, is broer, ja. Wat als zij er moeite mee heeft? Ja, dan ga ik proberen om iets meer te betalen, maar ze kan wel dan iets minder betalen. Dus ze zegt tegen jou, luister dan lieve schat. Jij verdient veel meer dan mij en ik vind niet dat ik moet betalen.
Nou, dan gaan we een andere oplossing zoeken wat ze moet doen. Andere wijfie. Nee, niet andere. Dan gaan we gewoon een oplossing zoeken. Je gaat sowieso een oplossing bedenken. Snap je? Dan komt het wel goed. Je bespreekt alles toch? Dan, uiteindelijk kom je wel samen uit. Snap je? Ja toch, communicatie. Ja toch, communicatie is belangrijk. Is belangrijk. Ja toch, ja toch. Dat waren ze man, thanks je. Oké, ik sta hier met? Lola. Met Lola. Lola, ik heb 3 vragen van jou. De eerste vraag is, vind jij dat dames anno 2022 vaker op mannen mogen afstappen? Ja, waarom niet? Doe je dat wel eens? Nee, Waarom niet? omdat ik niet zo ben. Ja. Maar wat houdt jou tegen dan om op een leuke man af te stappen? Ik vind dat ze naar vrouwen moeten komen, eerlijk gezegd. Maar waarom? Ja, ik weet niet, ik vind dat gewoon iets mannelijks of zo, denk ik. Maar is het niet voor een man bijvoorbeeld sexy als er een vrouw naar hem toe komt? Ja, tuurlijk, maar ja. Iedereen is anders, doet het op eigen manier, toch? Klopt, dus jij hebt eigenlijk, je vindt dat het mag, maar voor jezelf vind je dat een man op jou moet afstappen? Ja, dat vind ik wel, ja. Oké, mijn tweede vraag voor jou. Je vriend die krijgt een intieme bericht van een dame. Ja? Vind je dat hij het moet vertellen aan jou? Ja. Ja, denk ik wel. En wat is de reden dat hij het moet vertellen? Het ligt aan ook wat voor bericht het is, toch? Ja, een naakte foto. Als hij niks mee doet, dan hoeft hij het niet te vertellen. Als hij er niks mee doet. Wat als het een vriendin van je is? Gezeik. Ja, ik heb dat een keer meegemaakt. En toen? Was ik boos? Ja, was ik echt boos. Maar wie? Geblokkeerd. Je hebt haar geblokkeerd? Op alles. En je vriend? Is hij nu je ex? Hij is mijn ex, ja. Door dat? Maar het was al mijn ex. Het was al je ex? Ja, maar alsnog kan het niet, toch? We waren nog soortig bezig, daarom. Oké, maar spreek je hem nu wel? Ja. Dus je hebt je vriendin geblokt, maar hem spreek je wel? Ja, want weet je wat het is? We waren niet officieel samen, toch? Ja. Als een vriendin van jou dan interessant gaat doen bij je mattie, Ja. dan... Dat gaat om die vriendschap, het gaat om die principe. Ja. Snap je? Wat mijn ex doet is zijn zaak, ga ik niks over bepalen. Maar het is een vriendin van mij, dat kan niet. Oké, stel je voor dat het nog steeds je vriend was. Wie vind je dat loyaler aan jou moet zijn? Mijn vriend. Je vriend? Ja. Maar je blokkeerde je vriendin? Ja, maar het was mijn ex. Nog erger? Oh ja. Ja. Geen andere mening, geen andere antwoord? Nee. Nee? Oké, dat waren mijn vragen van jou. Ja, dankjewel. Is goed, geen probleem. Ik sta hier met Adi Silva. Adil Silva. Ik heb 3 vragen voor jou, broer. De eerste vraag is, vind je dat dames wat vaker op mannen mogen afstappen? Ja. Gebeurt dat ook wel eens bij jou? Ja. Omdat je achter Afro Nation staat natuurlijk. Afro Nation. Onder andere. Onder andere, ja. Maar ja, ik vind dat ze wel mogen afstappen. En zo gebeurt het laatst. Ja? Dat is een vorm van zelfverzekerdheid. Ja. En is het daar gelukt? Ja man, ze heeft me gedaan man. Ja? Ze heeft jou gedaan? Ja. En mijn mattie. Zomer toch? Ja, ik ben serieus. Als het zomer is, dan kan het. Dan wordt het te heet. Nee, maar ik vind dat gewoon zelfverzekerd. Toch? Oké, ja toch. Tweede vraag, broer. Je wijfie, die krijgt een intieme bericht van een random guy. Vind je dat ze het moet vertellen aan jou? Tuurlijk. Waarom? Hij moet weten wat er speelt, toch? Ja, maar wat heb je aan die info? Misschien, ja, ligt er ook aan wat erin staat. Maar sowieso bericht van random guy. Ze krijgt een dickpic. Wow. Ik ben loezoe, man. Ik ben loezoe, man. Dus als het van Wilker is het nog erger? Nee, Wilker heeft kleine lattie, dus dat maakt het niet uit, toch? Dan gooi ik die van mij erin. Maar als een Yusu dik is, ja, dan... ik ben weg, man. Bro, je verstelt rare vragen, man. Oké, luister. De derde vraag, ja? Jullie wonen uiteindelijk samen. Je hebt gewoon een wijf, jullie wonen samen. Vind je dat de kosten verdeeld moeten worden? Nee, man. Geen 50-50? Nee, man. 60-40? Nee. 80-20? Ik wil alle vaste kosten betalen. Ja? Wat zij voor haarzelf doet. Leuk meegenomen. Maar het liefst, je moet wel de man blijven, man. Ze verdient meer dan jou?
Maakt niet uit. Dat kan niet. Dat wijf kan niet. Dat wil je niet. Nee, we gaan niet schreeuwen tijdens seks. Dat ken je. Dit was de straatinterview weer met Gebroeders Wolf bij de Afro Nation. Come together, lekker barbecue. Het is gezellig hier. We hebben een paar mensen wat vragen gesteld, hun mening gekregen. We gaan het weer afsluiten. We zien jullie de volgende keer. Ciao!